Zak die terug. Die krijgen we hier door de eerste bocht als eerste door start en finish. Voor de chicane. Ja, kijk, dat is de bruidegom 333. Nee. Hoera op de eerste plaats. Dan ben je 221. Jasper Wagenaar. Links voor. Kijken hoe we hebben 333, 221 en 109. En 109 is Danny Stap. Hoe doet onze bruidegom? We gaan eens kijken, we zoeken de bruidegom op. Waar zit hij? Zenuwen 4. Nog steeds. Hugo Raam. Aan de leiding. Begonnen door nummer 221 Jasper Wagenaar. En dan Westergaan. Maar houdt hij het vol? Als God, jongen, trappen bij die handen. Hey, wat moet je doen? Nog steeds. Oh, toch een sponsor.